in de lette eerste tijd, dus aan 100 voor Christus, toen die 0 bis hierheen kwam. En hij ze dit gebied geschikt maken voor akkerbouw en voor agrarisch gebruik. En dat kennen wij zien, dat veenpakket. Toen ben ik meestal begonnen met ontwettering van het gebied, door sleer te graven. En daardoor is dat veen beginnen in te klinken. Die bewoners van Jettiers moesten al de strijd met het wetter leveren en lijn daarom een terpoon. Dat driehoekje dat is een ingraving, een greppeltje. En die is nu dwars doorsneden. En verderop, bijvoorbeeld nummer 24, daar zul je een iets grotere, dat is van een sletje wist. En dat is ook een ingraving wist. Dus die mensen hebben altijd nog problemen gehad met de ontwettering van het gebied. En ik omdat je kan er wel klaar op het veen gooien, maar ondertussen dat veen dat zakt gewoon verder. Dus je houdt gewoon wetteroverlast. Het onderzoek wordt dien om te voor deze kei een listboxenstal komen mat. Ja, zo moet het wel even, want wij zijn dus verplicht om een proefboring te doen en die zijn enthousiast. Dus proefsleuf is het gevolg en dan graven ze nog een heel eind terug. Ja, ik vind het wel prima. Nieuwsgierig hoe het 2000 jaar geleden hier ik al ging. De archeologen binnen enthousiast over wat ze ontnotat zien kan binnen. Toch binnen er nog een soort vragen. Nou, als je weet bijvoorbeeld net volle hoe de bedrijfsvoering hier, van in hoeverre ben die meesten jezelf voorzienend wist, doen ze zelf akkerbouw bedrijven of wie dat net mogelijk, of hij verschillende faceringen. Dat het in het begin wel mogelijk was om akkerbouw hier te bedrijven. En later tot het weer te worden, dat ze alleen nog binnen oerskakelen op bijvoorbeeld veeteelt en dat ze hun graanproduct via het netwerk uit het noorden wij helpen, het Terpelgebied. Daar moet letter meer duidelijkheid toe komen als er in de meusters die naam in de bijgelijk Siert en Polen zitten. In de 3e eeuw na Christus binnen de bewenners hier weer waailutsen, om pas eeuwen letter verom te komen. Takom sneun is er voor elk niet meer witte wol een jipendai in de saneemde proefsleuf.